mode moet je pakken. Oké, jullie hebben dat niet gezien. Yes, sir. Yes, sir. Monkey, ik ben een aap. Ik ben een aap. Ik ben een aapje. Ik ben de aapje. Ik ben de aap. Ik vind dat grappig. Ik vind dat grappig. Ik vind dat grappig. Ik vind dat grappig. Oké. Zo, ik heb leiders. Leiders, stoppen met de dansen. Oké, ik laat die leiders. Oké, ik laat die leiders wat er is willen. Ik ga nog nieuw leiders maken. Oké, niet twee. Nee! Nee, sorry. Laat mij gerust. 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 Oh nee, ik weet niet wat de echte Penny is. Laat mij gerust. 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 No! Oh, this is fast forever. Oh nee, laat mij even passeren. Laat mij even passeren. Jullie zijn zo dansen van. Hey. Oké, iedereen volgt mij. Ik geef jullie een lesje, gewoon. Dat is nou zomaar, omdat ik weet waarom ik heb een gum bij. Kom, omdat ik kan één van jullie verwijderen. Eén van jullie verwijderen. Eén van jullie. Oké, die luistert, krijgt een gom. Oké, viewers. Viewers, hou die klonen. Oké, kijkers. Je moet de klonen goed. Je moet meekijken met de klonen zodat die luisteren. En laat het in de reacties één van die klonen. Oké, ik weet niet wat de namen zijn. Laat het in de reacties weten welke naam ik naam heb. Welke naam voor mijn kloon? Jij moet mij volgen, stop! Ik weet wat wie het was. Ja, daar. En jij, goed geluisterd. Zo. Jij moet, oké. Oké, ik laat, stop. Nee, dat is grappig. Omdat jullie die allemaal gek. Eén van jullie mogen de baas zijn. Volg me. Oké, één krijgt God en één krijgt een baas. Eén krijgt God en één krijgt een baas. Ach, één van jullie stapt eraan. En ik weet wie het was. Ik heb het. Ik weet wie het was. Ik heb het niet gezien. Oh ja? Beste meer met die onbeleefde. Ja, met uw grappige. Oké, volg het niet. 1, 2, 3, 4, 5. Nee, wacht, 1, 2, 3, 4, 5, 6. We hebben er 6 clones. Oké, één van nummer jullie gaat in de baas zijn. Oké, zo, ik ga pauze. Ja, ik heb gepakt. Welke heb ik gepakt?
2, nummer 3, nummer 4, nummer 5 of nummer 6? Laat het in de reacties weten. Volg me. Volg me. Oh, nee. Oh, no! Oh. Oh. Alleen een kloon. Kloons! Nee! Nee! Ik heb een kloons mee! Weet je wat? Ik ga weet je wat? Ik ga gewoon een grote kloons maken. Oh. Oké, ik ben een beetje raar. Wow, dat lijkt dat ik in een robot ben. Ik ga... Oh, ik kon net zeggen, ik wou de wereld overnemen. Dat kan niet. Dat kan niet. Weet je wat? Weet je wat? Ik ga dat... Weet je wat? Oké, weet je wat? Clones. Clone. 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 Oké, oké. Ik ben de grootste 30 fairy hierin. Nee! Oké, zo. Oké, jullie moeten mij volgen. Ik ben de baas. Ik ben de minister. Oké, grotere of... Oké, welke vind je beter? Grotere of kleine kloons? Laat het in de reacties weten. Wacht even. Jullie twee? Oh ja, jullie twee hebben dat overleefd. Zijn jullie kleine? Jullie zijn klein. Kleine of grote? Oké, nu. Wat is dat? Nu. Oké. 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 Nu. Oké, nog laatste emote ga ik stoppen met de video. Hey! Hey, jullie moeten meedansen! Jullie moeten meedansen! Jullie moeten meedansen! Jullie moeten meedansen, ja! Stop! Jullie moeten meedansen. Oké, zo. Oké, grootste laatste nu. Daag! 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 Altijd abonneren!